Zeg, kun je even op mijn café letten? Ik moet even weg. Jo, beste dieren, zolang de kleuterklas niet af is, zullen de lessen dus doorgaan in Café Olé. We hebben ook nog geen definitieve kleuterjuf. Of kleuterleraar. Het moeten niet altijd vrouwen zijn. Ja, dank u Bella voor deze tussenkomst. Dus om verder te gaan, mag iedereen die dat wil lesgeven aan de kleintjes. En daarna zullen we onze keuze bekend maken. Ja, ik begin en ik ga beginnen met spraaklesjes. Simonneke, zeg mij na, de kat krabt de krollen van de trap. De kat kwapt de kwabben van de twap. Maar enfin, ik krap helemaal geen krollen van de trap. Simonneke, je moet de R laten rollen. Ja, zo. Zie je nu wat er van komt, Brut? Oké, dan is het nu aan juffrouw Sissy. Ik leer jullie schilderen. Maar Sissy, je bent toch een bekende actrice? Gaat jij lesgeven? Ja, ja, maar ik geef zo af en toe les als een soort gastdocent. Zeg, Jean-Marie, waarom is die Penny de Leeuw nog steeds niet ontwaakt? Eigenlijk weet ik dat niet, eigenlijk. Maar jij bent toch anesthesist, Jean-Marie? Eigenlijk wel, maar ik heb hem eigenlijk niet verdoofd. Ik heb hem zelfs geen prikje gegeven. Doen leeuwen misschien een winterslaap? Niet dat ik weet, maar hij heet de Leeuw eigenlijk. Benny de Leeuw eigenlijk. Maar het is een wolf en die doen ook geen winterslaap eigenlijk. En het is zomer, dus een winterslaap in de zomer is eigenlijk ook wat raar. Zijn jullie klaar met jullie werkjes? Dat is zeker niet slecht. Voor een eerste keer.